Zo. Hallo, mijn naam is Desiree Buijsen. Ik ben 31 jaar oud en woonachtig te Overmeren. Wetenschappers hebben ontdekt dat ik niet zo lang meer te leven heb en ik zou gaarne langs deze weg iedereen bedanken die mij nooit uitgelachen of gekwetst heeft. Mijn ma, Benny, mijn 3 cavia. 2 van mijn 3 cavia's en die madame met nu komt vlees stond. Die dikke. Verder zou ik ook willen vragen. Ma, ga weg, ik ben mijn testament aan het oppakken. Wat hè? Mijn testament zou dat uitzenden dat ik dood ben. Televisie? Ja, op tv, ja. Zeg maar, deze retels gooit toch die lelijke training aan doen zeker? Maar... Allee manneke, kom, ik zal een keer naar de kassen kijken wat je eens genoemd had, hè. Ik zal wel een keer naar de kassen kijken. Hallo, mijn naam is Benny Leijselen en een tijdje geleden hebben dokters bij mij een terminale ziekte vastgesteld en ze zeiden dat ik nog maar 2 maanden te leven had. Maar een half jaar later leef ik nog altijd en ze hebben toen een nieuw onderzoek gedaan en toen zeiden ze minder dan een week. Maar een jaar later was het nog maximum 2 maanden. Enfin, dat duurt nu al 7 jaar en ik ben dat beu. Ik heb geen leven meer. Ik durf geen dikke boeken lezen uit schrik dat ik het einde zou missen. Ik krijg enkel interimjobs van een paar dagen. Mijn vrouw en ik, we gingen een sofa kopen en het moest per se haar goesting zijn. Want binnenkort zijn... Ja? Oh, Bennetje, ik wist niet dat jij thuis was. Ik ben een videotestament aan het inlezen. Ah, dat is goed. Neemde jij het klein kamertje vanavond? Ja. Oké. Slaap Dodo. Ja. Mijn vrouw en ik, wij vonden het beter voor de kindjes dat er alvast een nieuwe papa kwam. Dat ze een beetje kunnen wennen voor later. En ze heeft dan korte tijd later Kevin tegengekomen. En die woont nu al een jaar of 5 bij ons. Ik zou gewoon willen dat het gedaan is. Dat er iets gebeurt. Give me the European Space Agency. Staan van de hemel, leg ze aan je voeten neer. Al het geluk van de wereld wens ik jou. Brussel, ISA Koepel, Telescoop, Pipleersberg, goedemorgen. Yes, speaking. Professor, hebt u hier al met iemand over gepraat? Nee. Goed, niet doen oké? Vanaf nu absolute geheimhouding. Waar we nu binnen gaan, zitten 12 van de beste wetenschappers en topmilitairen ter wereld. Zij weten nog van niets. Gij legt de situatie zo goed mogelijk uit, zij zoeken een oplossing. Is dat duidelijk? Ja, duidelijk. Heren, gefeliciteerd. Jullie zijn geselecteerd voor een hoogstgeheime opdracht van internationaal belang. Een opdracht die de wereld moet redden. Ik weet dat dit als een verrassing komt, maar om veiligheidsredenen heb ik gelogen over de reden van deze bijeenkomst. We zijn hier dus niet om mijn verjaardag te vieren. Ik heb me wel een taart gekocht, hè. Ik begrijp jullie teleurstelling, maar hier staat iemand die alles zal uitleggen. Professor. Wie heeft er Armageddon gezien? Voilà. Licht alstublieft. Oké, heeft iedereen de film min of meer gesnapt? Ja? Wie niet? Bon, iedereen mee? Yes, sir. Goed.
Dat is dus in grote lijnen wat ons ook te wachten staat. De NASA heeft een komeet ontdekt die binnen exact 21 dagen op aarde zal inslaan. Ja, en weet wel waar dat die precies gaat inslaan. Ja, dus in België, meer bepaald in Overmeren, vlakbij Lokeren. Moeten we de gemeenteraad daar niet inlichten? Met alle respect, generaal, maar we spreken hier over een komeet van 6 kilometer breed. Dat is dus groot genoeg om al het leven op aarde te vernietigen. Hè? We gaan het gemeentebestuur niet inlichten, we gaan de bevolking niet inlichten, we gaan zelfs de regering niet inlichten. Professor Piepeleer zegt dat die komeet pas over 2 weken zichtbaar wordt. Wel, we gaan wereldwijde paniek vermijden tot we die oplossing gevonden hebben. Gentlemen, I have idea. We shoot all nuclear missiles of United States to destroy the comet. Russia have enough rockets left to defend both of our countries. Yeah, sure. Nice try, asshole. Ja, anders moeten we die komeet gewoon negeren, hè. Misschien gaat hij dan uit zijn eigen weg, like bij de Jehovah's. Ja, maar ja, Jehovah's komen terug in een week. Nou ja, want dat toch al een week langer, hè. Daarmee is die komeet niet gestopt. Misschien moeten we de komeet zelfs niet stoppen. Wat blieft? Misschien moeten we die komeet niet stoppen, hè? Als nu een keer... Wat, heeft er iemand een watermeloen en een breinaal bij? Merci. Als we nu een keer een gigantische tunnel graven, dwars door de aarde, exact op het traject van die komeet. Dan vliegt hij erdoor. Los erdoor. En hoe gaat jij een gat van 6 kilometer verklaren aan de mensen van Overmeren? Ja. Beste inwoners van Overmeren, hè? Tot nu toe bestond onze verbroedering met het Nieuw-Zeelandse Wataroa enkel op papier. Maar dankzij de bouw van deze tunnel dwars door de aarde zal hier verandering komen. Uiteraard, betreuren wij het verlies van meer of een kwart van ons grondgebied, in het bijzonder camping Zonneschijn, maar de hernieuwde vriendschapsbanden zullen het gemis ruimschoots compenseren. Wat ik ervan denk? Als het een schande is, ja, ik wil nog heel mijn leven op camping Zonneschijn. Ik heb nog nooit moeten verhuizen voor een transglobale verbroederingstunnel. En wie gaat dat weer mogen betalen, die transglobale verbroederingstunnel? De kleine werkloze lijkt kijk meneer. En dan al die Zeelanders naar hier komen en ons werk afpakken. Goh ja, dat is een spijtig dat dat juist hier is, maar ja, dat is moeilijk, hè. En wat ga je nu doen? Ja, ik weet nog niet, ik ben dat ik een week naar Frankrijk ga. Ja, er zijn rare dingen in het leven, hè. Als we maar gezond zijn, zeg ik altijd. Nee, sorry, maar het ligt niet goed. Ik denk dat de voering is die te dun is of zoiets. Wat heeft dat er niet mee te maken? Chantal. Maar als je dood bent, voel je dat niet, hè? Ja, ik weet het wel, maar ik wil zo niet herinnerd worden. Snap je dat? Wat is dat nu voor zever? Ik wil zo niet herinnerd worden. Kan ik nog wat andere modellen proberen, alstublieft? Zeker Benny, wil u alstublieft een kist kiezen? Chantal, als jij kleren gaat gaan kopen, dan duurt dat toch ook zo? Oh, wat heeft dat ermee te maken? Is het mijn fout dat mijn vorige kist gedemodeerd is na 7 jaar? Hè? Mahonie houdt met zilver. Mensen zouden nogal lachen in de kerk. En is het mijn schuld dat jij nog leeft, of wat? Dat zeg ik toch Maar niet? soms denk ik dat jij niet genoeg dood wilt gaan. Chantal, hoeveel keer heb ik proberen zelfmoord plegen het laatste jaar? 8 keer. Het is 8-1 voor mij, hè. Zou ik nog 1 keer dan met elke berg kunnen proberen, alsjeblieft? In deze zone denk ik dat we een 2-tal kranen extra gaan moeten inzetten en 20-tal man. Voor de rest doen we verder zoals gepland. Moment. Ja, zeg Deschel, ik denk dat we met een probleempje zitten. Wat voor een probleem? Wel ja, dus volgens schema moeten we per dag 400 kilometer diep graven, hè. Maar we zitten nog maar aan 11 centimeter. 11 centimeter? Ja, maar ik denk dat we het kunnen oplossen. Als we vanaf nu per dag 800 kilometer diep graven en we werken s'avonds wel langer door. Professor. En de weekends desnoods. Professor, als we er niet geraken, zeg dat dan gewoon, ja? En als we nu een keer miljoenen slaven uit Afrika... Nee, geen slaaf. Geen slaaf, ja. Ik bel nu naar het commandocentrum dat we de boel hier afblazen. Generaal? Deschel, kom maar terug. Operatie Tunnel wordt afgelast. De komeet is van koers veranderd. Hoe bedoelt je de komeet is van koers veranderd? En naar waar? Mission 20 secondes. Maar je suis pas prêt, j'ai besoin de la transcription. Oui, elle arrive. Il faut l'envoyer maintenant. Professor, we moeten verzenden. Compatriot is juist, ben zeker. Oké.
10 secondes. Mais où la transcription? Elle est là, sur le document. Mais où ça? 3. Je veux rien, j'ai besoin du texte. Elle est là. Mais voilà! Mes chers compatriotes, après la construction de la Tour Eiffel et l'invention du papier mâché, la France va ajouter un véritable chef-d'œuvre à sa glorieuse histoire en préparant le plus grand camembert de l'histoire du monde. Ce fromage géant sera à ce point grand qu'il pourrait absorber une comète de 6 km de diamètre, qui est d'ailleurs totalement fictive. Mes pensées vont bien sûr aux milliers d'habitants du camping Les Palmiers à Sanary-sur-Mer, qui, suite à ce projet, seront expropriés pour la gloire et l'honneur de la patrie. Vive la République, vive la France. Et bonne chance. Oh, mais moi, je trouve ça génial, hein! Avec le plus grand camembert du monde, ça sera fini de se moquer de Sanary-sur-Mer, hein! Ça sera fini, hein! Personnellement, j'aurais préféré faire la chaîne Paperclip la plus longue. Eh ben, on verra, hein. Avec leur camembert. Stop, wacht eens even. Spoel dat eens terug. Hier, deze persoon. Kunt je die digitaal uitvergroten of zo? Ja, eigenlijk niet, maar voor film doen we dat af en toe een keer. Ik ken die van ergens. Rachel, de komeet is weer van koers veranderd. En? Ja, de NASA heeft gebeld. Er is iets heel gek aan het gebeuren. Kijk, de voorbije 7 uur is de koers van de komeet terug verschoven richting België aan gemiddeld 110 km per uur en exact langs het traject van de autostrade. Blief? Ja, het is heel raar. Het is bijna alsof dat hij iets volgt op de grond. En wat zijn die rode bollen? Wel, dat zijn dus plaatsen waar het traject is blijven hangen. Soms 2 minuten, soms een half uur. En niet langs de kanten, echt midden op de autostrade. Wie of wat stopt er midden op een autostrade, zeg? Et voici un Français. Ici, ça, aussi un Français. Monsieur, ça n'a vraiment pas d'importance de quel pays ils sont, hein? Oui, je sais, c'est important. Et ça, ah non, c'est en Griekenland, pardon. Ça. Kijk, hij beweegt weer. Professor, die koersberekening, hoe nauwkeurig is die? Tot op de meter, voor wat? Generaal, kan ik wat speelgoed van het leger gebruiken? Dag meneer Stadsveiligheid, wij moeten u iets vragen. Godverdomme, voor wat moet ik nou weer weg? Gaan ze bij een tunnel of misschien op een camembert zetten of wat? Moet er anders een karton op komen zetten nu? Nee meneer, er komt een gigantische komeet naar de aarde aan 180.000 km per uur. Wij hebben een sterk vermoeden dat die recht naar uw kop vliegt. Kom in. Godverdomme! Fuck! Cold water. Ja, Kevin met Benny. Zeg, kunnen hij de kindjes ophalen? Ja, ik weet dat het dinsdag is, maar ik kan niet. Jongen, hij valt dood, wat denk dat ik aan het proberen ben? Allee, om de komeet. Je zegt je nu een keer niet. Zeg je nu een keer niet. Je zegt je nu een keer niet. Maar wist ik het toch van niet? Ik moet dat weer allemaal van andere mensen doen. Ik kan zien dat Spal er niet in huis insluit, hè. En we juist niet wel aan mijn nooit net. Dat is om het allemaal. Wauw, wat is dat hier allemaal? Over deze rete komeet nog. Wat verdoen we nou weer uit de stoep? Hij biedt die mensen naar verontschuldiging doen. Maar hij kan ik er toch niet aan doen?
Ik kom hier dus terug van Frankrijk en ze zeggen dat ze in de komeet op mij gestaan. Ja, laat hem maar uit, ja. Hij zou binnen een keer een vrouw aantrekken, hè. Zijn er nog andere dingen dat je weet dat hij aantrekt? Onweer of overstromingen of zoiets? Nee, voor zover we weten enkel die komeet. Gaat dat dan toch nog, hè? Hé, Desiree? Naam? Buiten Desiree. Leeftijd? 39. Heeft u in het verleden al kometen aangetrokken? Nee. Rotsblokken? Nee. Kleine steentjes? Wanneer niets? Ik denk niet dat hij een rol gespeeld. Die vent weet gewoon niets. Dat moet dit zijn. Bent u in dienst van een buitenlandse mogendheid, meneer? Nee, van de Koolruit. Het is voorlopig maar een hypothese, maar wat zou er gebeuren moest Desiree niet meer leven? Stel nu dat we Desiree in 2 stukken zagen. Wat zou die komeet dan doen? Misschien splitst hij dan ook in 2, hè? Ja, nee, ik denk dat hij daar gewoon het grootste stuk Desiree had, hè. En als die exact even groot zijn? Ja, maar dat gaat niet. Je gaat toch altijd 1 stuk hebben dat groter is of het ander. Je kunt dat toch wegen? Ja, maar je kan toch niet iemand tot op de atoom precies in 2 gelijke stukken zagen? Zijn er anders geen oplossingen waar ik niet bij doet gaan? Je moet dat ding afzetten als je gedaan hebt met spreken. Desiree, dat is maar een denkoefening, hè. We gaan nu niet echt in 2 stukken slaan. Ja, want ik weet niet waar niet doet, hè. Desiree, ik ga eerlijk zijn met u. We hebben geen idee waarom die komeet naar u komt en wat we eraan kunnen doen. Allee, tof. Er is misschien nog 1 iets. Deschel? Het is zover. Wat is zover? Het is uitgelekt. Maar ik ken dat niemand niet verteld, meneer, ik zweer het. Ja, zuster Brigitte, maar dat is mijn beste vriendin. Ik heb dat maar juist aan mijn man en aan mijn zuster verteld. Maar ik heb dat juist wel maar aan mijn moeder gezegd. En aan ons buurvrouw en aan ons Nancy. En aan de KPAG. Jongens, we hebben een groot probleem. Binnen de 24 uur weet iedereen van het bestaan van die komeet af. Ik denk dat het tijd is voor plan Q. Plan Q? Ah nee, wacht, wat is plan Q nu weer? Dat we allemaal zelfmoord plegen. Ah nee, sorry. Plan F. Je kan je maas nogal doen verschieten, zeg hij. Wat ga je doen? Plan F? Desiree stukken zagen, hè? Ah, nee, ik bedoel plan S. Dat was dan met die tunnel. Ah, ik bedoel plan B. Camembert. X. Zeg het gewoon anders wat je bedoelt. Dit gaat grappig gaan, hè? Dan met die toren. Plan D. Plan T, ja. Ik denk dat het tijd is voor plan T. Toren? Wat is plan T? Plan T houdt in... Ja, wacht. Heeft er iemand een middelgrote pompoen, een zakken potloodpoppetje en een kiwi bij? Merci. Kijk, als we nu op de Noordpool een keer een gigantische toren bouwen en we zetten Desiree erop, dan gaat die komeet gewoon tegen hem vliegen zonder de aarde te raken. Geniaal. Ik weet niet, we kunnen het aan vragen, maar ik vrees er een beetje voor. Nee, dat begin ik niet. Desiree, dat is mij uitleggen. Desiree, die komeet is 6 kilometer in diameter. Als we op de Noordpool een toren bouwen van 3 kilometer en 1 meter hoog, dan vliegt die komeet wel tegen u, maar niet tegen de aarde. Desiree, er staat hier buiten een taxi klaar. Als je nu ja zegt, mocht je direct naar huis. Heb je nog een week tijd om afscheid te nemen van iedereen. Oh non, ce téléphone est qui pleure. Desiree, als die komeet inslaat, is iedereen dood, ja? Uw mama, uw papa, uw cavia's. Er zijn 7 miljard mensen op de aarde, Desiree. Je bent de eerste persoon in de geschiedenis die 7 miljard mensen kan redden. Oké. Maar hier voorwaarden. Ja. Oh nee. Nee. Gina Lisa. Nee. Luister, Gina Lisa. Als die komeet inslaat, is iedereen dood. Uw mama, uw papa, uw cavia's. Ik heb geen cavia's. Kijk, Gina Lisa. Je bent het eerste mens ooit die 7 miljard mensen tegelijk kan redden.
die. And I fail to give you everything you need. The fears behind your eyes, and I can feel not alright, not alright. When I can not alright, I'm not alright, I'm not So tell me that wasn't all for naught. It's such a waste now. It's such a waste now. Come on, 'cause I know you're scared, but baby, don't try. It's such a waste. Stand alone now. You'll make it somehow. Ja, voor wat is het? Voor die one night stand. Ja? Zijn ze nog niet samen misschien? Ja. Och nee, dat meisje van die rat, je noemt die? Katja Ritsin? Katja Ritsin, oh ja. Ja, sorry Zina. Ik kan Zina niet zo zien plakken van Katja Ritsin, maar dat is zo fout is, hè. Nee, sorry. Ja? Ben ik niet goed genoeg voor u misschien? Jawel, maar jij zei Katja Ritsin niet, hè. Zo, wat heeft Katja wat ik niet heb? Dus je kunt op een andere manier geen zelfmoord plegen? Het is niet dat ik niet geprobeerd heb, hè. Het gaat niet. Je wilt niet. Het gaat niet. Je wilt niet. Het gaat niet. Als ik mij voor een trein probeer te smijten, dan staken ze. Als ik mij probeer op te hangen, dan komt het plafond naar beneden. Het gaat niet. Het is me niet gegund. Ik gun het u. Ik begrijp het probleem, maar we kunnen toch niet zomaar terminale patiënten gaan meenemen naar de Noordpool. We zijn geen euthanasieproject of zo, hè. Excuseer. Deschel. Ja, Deschel, deze hier, hè. Zeg, ik zit hier met een beetje nog met andere situaties, hè, jong. Van die one night stand, hè. Ik kan een journalist gezegd, maar ik bedoel feitelijk Katja Ritsin. Ja, sorry, ik weet het, maar... Hé? Nee, die zit er nog, die wil niet weggaan. Ja. Maar je moet mijn kant ook verstaan, natuurlijk, hè. Maar daar is geen woord. Ilse van Oeken, onze lieving. Madame, ik ben Ilse van Hoeken. Maurice, Ilse van Oeken, is onze lieving. Ja, ik weet, ja. Ja, maar moet mij begrijpen. Nee, maar... Ja, dat is goed, ja. Dat is goed. Hij zegt dat ik maar content moet zijn, maar oh. Zeg. Is het eenmalige zinnetje was hier het liefst? Die een blauw of die een ruwentrui? Allee, die is hoogst op, zelfs zijn die meisjes door. Die een blauw of die ruwentrui? Godverdomme, gelijk had trui dat ik droog zeker. En ga ze met naar de Noordpool op een toren gaan staan. En dan kom je tegen mij vliegen om 1 miljoen kilometer zijn duren. In een blauw? Ma! Oh, ze zijn er. Allee, die is hoog. Stond op. Maurice, doe een keer open. Ja, ze zijn de valiezen nog aan het pakken. Goedemorgen. Goedemorgen. We zijn weer zoiets klaar. Deze idee, mannen, kan hij uit het toiletzakje weggestoken? Maar dat is toch niet van doen. Ik zal het doen, best goed. Nou, zeg nog eens bedankt voor die one night stand, hè. Graag gedaan, jongen. Zit ik er niet bij weg? Zeg, succes, hè.
Vorderen. Ik vertrek naar de Noordpool in Vorderen. Oké Benny, je weet dat het een gunst is. Je mag mee naar de Noordpool, je mag niet op die toren, wij betalen alles. Er is één ding. Als je merkt in de loop van vandaag dat Desiree twijfelt, dat hij gaat afhaken, is het uw taak om hem te overtuigen. Oké? Gelijk wat er gebeurt, als die komeet inslaat, moet Desiree op die toren staan. Goed? Ja. Er moet nog een lift in zitten. Benny, alles in orde? Nee, ik kan je maar uitkomen, oké? Cola, drinkt jij dat? Is dat luid? Nee, gewone. Ja, nee, spit maar weg daar. Toch die blauw nagedaan? Desiree. Feitelijk is dat grappig, hè, Desiree. Allee, jij gaat dood en je wil niet. En ik wil dood en het gaat niet. Kom ik wel eens beter naar huis gekomen. Zeg. Nee, ik bedoel dat goed, hè? Ah ja. Ja. Ik pijs, hè. Zonder die komeet, hè. Het waren wel een goede kameraden geweest, Desiree. Homo's. Zit je aan, Benny? Nee. Alleen maar le Dieu. Dat is toch raar, die moest ik nog normaal aan elkaar zijn, hè? Misschien is die ook de allerlaatste wel koers veranderd. Zou dat kunnen, Benny? Wat? Hey, die moet komen, ze. Moet ik anders vertellen, dus?
Is er hier verbasis? Zeg, is dat normaal dat we die komeet nog niet zien? Volgens mij zijn we op het allerlaatste wat... Oftewel, als hij weer gekeerd. Dat kan niet, Benny. Dat hij niet komt. Dat kan niet. Hé, dan spring ik. Echt waar. Ik weet het. Normaal moest hij er langer zijn. Je moest hier... Kom gewoon niet, Benny. Hij komt niet. Hij komt gewoon niet. En niet, Esther. Ja, nee, het is al goed, ja. We zien met hem. Allee, afzetters. Wat de hel is dat? Professor, wat is dat? De koers is veranderd, hij zakt. Dan dat alarm af. Desiree, wat gebeurt er? Ja, met een bril is gevallen. Wat? Ja, met een bril is gevallen, maar kan dat zijn dat die komeet bewoont niet? Desiree, die komeet zet koers naar uw bril. Ik herhaal, die komeet zet koers naar uw bril. Wat blijft? Hé, ik wil hier wel dood, hè? Benny, wacht! Kom terug, lafaard! Ik ga die bril aan. Hoeveel tijd hebben we nog? 9 minuten. Ah. Oké, kom maar, naar boven, snel. Kom, geef hier. Kom maar jongens, je hebt nog 3 minuten. Wat ga jij doen? Die bril moet naar boven. Hé, laat mij dat doen. Hé, geef die bril aan hier. Ik ga sterven, niet jij. Nee. Wat hier? Je hebt al een beklimming in de benen. Dit is alles wat geeft aan mij.
gewoon dood! Ik wil gewoon dood!